Hyrox is dus zijn fitnessrage. Die kist alleen nog doen, met een solo. Ik kist hem als pro doen, dan ben ik gewichten wat verder. En kist hem als duo doen. Nou, ik doe hem eerst altijd alleenig. Klasje gewoon vaak die jaren, klasje weer dan de supporter en de chauffeur. Supporter. En nou, ik zou wel stoot een keer doen. En wat was jouw eerste reactie? Nou, de happening is superleuk om dat te doen, want het is een giga grut. Ja, ik zei, dat ken ik niet, want ik ken de gewichten gewoon niet tillen. Op het moment dat jij een Hyrox kunt volbrengen, op welke leeftijd dan ook, dan mag je jezelf fit noemen. Wij zijn Jene Klaske Bouwmeester, beide 65 jaar. Wij zijn nu de enigsten in onze leeftijdscategorie die meedoen van 65 tot 69. Klaske had wat een beperking. Ik heb een beperking, want ik hou troos in de hand. Dus alles wat maar gewichten is, nou, is een heel soort. Dat kan ik net doen. Dus daarom doe ik de skijurg en het roeien en de burpees. En wij verdelen het dus een beetje oors dan de andere sporters die de Hyrox doen, maar ziet aan. Het zou top zijn als er bij het volgende evenement dat er meerdere duo's meedoen in de categorie 65-69 aan de Hyrox. Hyrox is een naaie rage. Je hebt 8 keer een kilometer hutrennen en haast 8 verschillende onderdelen. Nou ja, een kilometer hutrennen, dan is een kilometer skijurg, dan is het weer een kilometer en een kilometer slieden. Nou, en zo heeft al die verschillende onderdelen. Nou, allemaal ben wij ongeveer, ik denk, zijn oorloeren bezig. Dus ja, en als dus oorloeren bezig geweest wordt, dan mag ik een beetje trainen. Nou, hij ook een bekende achternaam. Ja, bouwmeester. Bouwmeester. Ik denk dat de meeste mensen die naam wel kennen van het zielen van die Marit. Dan zit wat dat een keer sport echt in de familie. Ja, we zijn grut worden met sport, van vroeger al. Ik ben grut worden met karreboarding. Nou, dan komt er wat tennis bij, er komt van alles erbij. Nou, dit dan is Trijbaan. Dit is eigenlijk de tweede sectie, dit neem ik uit de tweede sectie ook. Maar die was voor het eerst Olympisch kampioen. Hetzelfde hier had ik mijn roof, de Marmodien, prachtige uitdaging. En dan hebben we moois Anneke, gaan we nemen de Triambladien. Nou ja, kamer hier wat voor je, het is juist voor het hok zit voor mijn sportspul. Ja, dan zetten we de kamer voor mijn fietsen om. Je hem kwalificeerd voor een heel wichtig toernooi. Kun je hem daar wat over vertellen? Ja, dat is het WK in Stockholm. Dat gaat dan al die per leeftijdscategorie. Daarom komen we voor onze leeftijdscategorie hebben wij een evenement woon hier in Nederland. En dan krijg je nu een uitnodiging van het WK. Dus vandaar, en daar ben we nu op ingang. Dus. Dit is wel de meest bescheiden wijze waarop je zeggen kan dat je je eigenlijk gewoon kwalificeerd hebt voor een WK. Ja, nou ja. Ja, dat is. Ja, dat is wel een leukje. Ik ben hier voor hier mochten week. Toen ben ik in Californië, en weer wat er 4. Nou, die hiervoor heb ik mezelf gekwalificeerd. Ja, toen ben ik er net echt om te. Die is wel de Hyrox, maar nou, WK, het is echt. Ja. Oh, toen is het gewoon. Ja, let maar even gaan. Maar ik zou voor de eerste klasje af het nog weghellen. Want we wisten dat hij in Stockholm weer. Ik zou af het weghellen. En dus trainen we stiekem wel echt ietsjes meer. Dan gaan we in.